Maandagmorgen, fiets in de stalling, deuren door de hal in. Hup, mijn kruisje in met de jas, meer dan 100 kilo boeken in mijn tas. Maandagmorgen, wat gaat deze week ons bezorgen? Wil Magda uit 3C zich melden bij de directeur? Dames, dames, dames. Wat? Dames, dames, dames. Ja, wat? Waar te beginnen? Meisjes zijn gewoon netter. Getetter, getetter, getetter. Waarom nemen jullie naar de wc? Altijd jullie vriendinnetjes mee. Wij kunnen ons wel concentreren en kletsen tijdens het urineren. Met hun bla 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 bla, echt waar? Nu